welkom op mijn kanaal. Mijn naam is Julie en vandaag heb ik weer een nieuwe video voor jullie. Vandaag ga ik jullie laten zien welke leuke beautyproducten ik allemaal heb gekocht tijdens mijn vakantie in Dubai. Dus als jullie benieuwd zijn naar deze productjes, blijf dan zeker kijken. Ik ben ondertussen al een maand terug van mijn vakantie, dus een aantal van deze producten heb ik wel al gebruikt omdat ik echt niet kon wachten. Maar we gaan niet te lang blijven babbelen, want er zijn zeer veel productjes die ik aan jullie wil laten zien. Veel kijkplezier! Het eerste item is een foundation. Dit is een foundation van Clinique. Ik zocht eigenlijk voor vakantie een hele lichte foundation, omdat het is daar zo heel warm en de zon schijnt daar fel. Dus daarom zocht ik deze. Dit is de Even Better van Clinique en daar zit SPF 15 in. Dus dat is zeer goed voor in zo'n warm land, dan ben je toch beschermd tegen de zon als je make-up draagt. Het is een niet zo dekkende foundation, maar hij voelt heel licht aan, dus ideaal voor deze zomerdagen. Het volgende product is deze lipcover van NARS. Dit is in de kleur 5690. Zo ziet hij eruit als ik hem uit de verpakking haal. Hele mooie verpakking. Voelt ook heel leuk, zo van dat matte. En als we hem open doen, is dit de kleur. Zoals jullie weten, ben ik een enorme fan van nude lippen. En deze gaat ervoor zorgen dat het alle rode pigmentatie uit mijn lippen gaat halen. Dus een hele goede cover. Heel dat je hier concealer aanbrengt, maar dan op je lippen. Dus hier ben ik er zeker een fan van. Om daarover dan bijvoorbeeld een glosje aan te brengen, heb je altijd mooie nude lips. Ik zal hem ook eventjes swatchen. Dit is de kleur, heel zacht nude, een ideale tint voor mij. Dan het volgende product is dit Glam Glow Glitter Mask. Dit is een heel bekend masker eigenlijk. In het zwart met allemaal diamantjes erin. Ik zal het jullie even laten zien. Als we hem openmaken krijgen we hier meteen een leuk kaartje met Hello Sexy, Welcome to the Most Sparkly Firming Experience. De verpakkingen zijn ook altijd zo leuk. Zoals we hier zien, staat op de deurtjes Hello Sexy. Dat is wel leuk om dat te lezen. Geeft altijd een goed gevoel. Dan in het doosje vinden we nog een extra maskertje. Dat is deze. Dan hebben we ook nog een klein borsteltje voor het masker aan te brengen. En dan hebben we hier het glittermasker zelf. Ik ben hier enorm benieuwd naar. Dit product heb ik dus nog niet gebruikt. Ik sta echt te popelen, want ik heb er al zoveel over gezien en zoveel over gelezen dat ik het heel graag wil gebruiken. We zullen het even openmaken. Zoals jullie kunnen zien zit dit masker echt vol met diamantjes, sterretjes en glitters. Ik ben hier zeer benieuwd naar om dit te gaan gebruiken. Als jullie hier een hele video over willen zien bijvoorbeeld, kan ik dat gerust ook filmen. Laat dat zeker weten bij de comments. Wat zeer handig is aan dit masker, is dat het een peel-off mask is. Dus als dat is helemaal opgedroogd, kan je dat gewoon in één pijl van je gezicht trekken. En dat is wel een heel handig iets, vind ik, aan maskers. Want als je zo nog met die crème zit en je moet het daar nog afvegen, dit is veel handiger en rapper gedaan. Dan het volgende artikel is een highlights palet van Huda Beauty. Ik heb deze nog niet gebruikt. Dit was voor mij zeer moeilijk. Want ik hou van alle producten van Huda. Even open doen. Dit zit erin als we hem openen. En dan zien we hier de vier highlight kleuren. Super mooie highlight kleuren. Het zijn mooie warme tinten. Beige, goud. Beetje naar het roze toe. Dus je kan hier zeker heel wat looks mee maken. Ik vind highlighter enorm belangrijk. En de afwerking van een gezicht, het doet zoveel. En daarom wou ik deze echt hebben. Dat zijn zo mooie kleuren. Ik ga ze voor jullie eventjes swatchen. Dus ik begin met deze in de hoek. Dan hebben we die daarnaast. Dan hebben we hier deze van onder. En dan als laatste hebben we dan ook nog deze roze. Voilà. Ik weet niet of jullie het goed kunnen zien, maar het zijn hele mooie tinten. Goud, rozig, warmer. Echt ideaal voor mijn gezicht. Van dit palet bestaan twee edities. Dit is de Golden Sands Edition.
Altijd iets met zo die zandtint erin. Dat is ideaal voor mij, aangezien ik een gele ondertoon heb in plaats van een rode. Pak ik ook altijd naar warme tinten. Dus hier ben ik heel benieuwd naar om deze te kunnen gebruiken. Ik keek er enorm naar uit. En ik kan nu al zeggen dat ik het sowieso een aanrader vind, want ze zijn super gepigmenteerd. Blinken super mooi. Ook die glans als je een foto trekt is prachtig. Dus hier ben ik echt enorm tevreden mee. Dan het volgende productje is dit. Dit is de Tartelette Lip Paint van Tarte. In ook weer een heel nude tintje. De kleur heet Hella. Ik zal hem open doen. Is dit de verpakking? Dus basic met goud en dan zie je de kleur door de flacon heen. Altijd zeer gemakkelijk voor in de kast. Dat we hem kunnen terugvinden. Dan gaan we deze eventjes swatchen. Dus dat is de kleur, Hella. Zeer mooi, heel nude. Hij plakt niet. En hij blijft heel mooi lang zitten en heeft een hele mooie glans. Dus hier ben ik ook enorm tevreden van. Want de meeste lipglossen die plakken en ik kan daar echt niet tegen. Zeker niet met mijn lang haar. Als het er dan wat wind is, dan plakt dat zo in mijn lippen. Bij deze heb ik dat niet, omdat het een heel aangenaam, niet papperig gevoel geeft. Dus hier ben ik ook alvast heel blij mee. Het volgende beautyproduct is een foundation. Dit is de Huda Beauty Foundation. Ik had hier ook al zoveel reviews over gezien dat deze zeker niet in mijn make-up stash kon ontbreken. Ik heb hem in de kleur 200B Shortbread. Het is ook weer een heel warme tint. Dit is een extreem dekkende foundation. Je hebt hier slechts heel weinig van nodig en hij gaat enorm dekkend en een heel mooie finish achterlaten op je gezicht. Dit is de Faux Filter Foundation. Ik zal hem eventjes laten zien. Ik heb hem stiekem al een keer gebruikt. Hij is echt enorm gepigmenteerd. Ik ben hier super blij mee. Dit is dus de flacon. Als je hem eruit haalt, het is in plastic. Maar hij ziet er wel heel mooi en luxueus uit. Omdat het zo van zwart overgaat naar nude. Het is een beetje een ombre. Ik vind dat wel tof, dat effect. En dan de letters hier aan de zijkant. Als we het open doen, zien we duidelijk dat er een pompflacon heeft. Zeer handig in gebruik. Ik zal voor jullie ook een klein beetje op mijn hand aanbrengen. Voilà. Het is een niet zo lopende foundation. Zoals je ziet blijft hij vrij goed zitten. Met dit kleine beetje kan ik bijvoorbeeld al de helft van mijn gezicht doen. Dan heb je eigenlijk bijna een perfect gelaat. Je kan zien op bepaalde advertenties van make-up producten en dergelijke. Dus hier ben ik ook echt enorm positief over al deze foundations. Ik zou er graag nog meerdere willen, want deze heb ik nu gekocht omdat het dan zomer was, maar in de winter gaat deze een tikje te bruin zijn. Dus als je dan kan afwisselen of een beetje de kleuren mengen, dat is wel heel leuk natuurlijk. Want aangezien dat die zo dekkend is, moet je echt wel zorgen dat je een kleur pakt die heel dicht bij je nek aanleunt, want anders ga je het meteen zien dat er een kleurverschil is. Dus ben je ook op zoek naar een heel dekkende foundation met een prachtige finish, zou ik deze sowieso aanraden. De Faux Filter van Huda Beauty. Dan het volgende beautyproduct is dit. Dit is een product van Benefit voor op het lichaam. Dit is de Hoola Zero Tan Lines. Dus dat is eigenlijk een product om bruiner te worden. Het is eigenlijk een soort foundation voor op je lichaam. Als je dit gaat aanbrengen, gaat het meteen een kleurverandering geven. Maar je wast het ook weer gewoon af. Dus hier zit niets van zelfbruinende product in. Dus het stinkt ook niet en het gaat niet af op kleren. Zeer belangrijk. Dus stel je hebt een feestje of een bepaald event en je wilt er wat bruiner uitzien. Kan je deze gewoon aanbrengen en je hebt instant een mooi zongebruinde huid. Dit is hoe dat eruit ziet. Zeer leuke flacon ook weer. Ze hebben er heel veel aandacht aan besteed. Als we hem hier gaan opendraaien, zit het product hierin. En hier op de dop hebben we dan nog de applicator. Dus dit is een spons op een houder. Zeer gemakkelijk om het product aan te brengen. Dus je brengt hier een beetje product op aan. En dan kan je het zo smeren op de armen, de benen, over heel het lichaam eigenlijk. Het geeft een heel natuurlijk effect, alsof je gewoon in de zon hebt gelegen. Ik vind dit heel handig, want ja, je wast het er gewoon weer af. Je hebt geen last van strepen, gelijk bij een zelfbruiner. Het is altijd heel mooi en egaal. Dus ik had er al veel over gelezen en daarom wou ik deze ook heel graag in mijn collectie. Bij deze voor het lichaam komt dan ook deze voor het gelaat. Dit is de Dieu de Hoola. Deze is dus speciaal voor het gelaat. Het is eigenlijk dezelfde werking, dus je wast het er gewoon weer af. Er zitten
geen zelfbruinende middelen in, dus je hebt geen stinkende geur. Maar als je deze voor je foundation aanbrengt, ga je instant een bruinere teint hebben. Dus deze heeft een hele andere verpakking. Ook wel heel leuk, ziet er allemaal zo leuk uit, die productjes van Benefit. Als we hem open doen, hebben we echt gewoon een pompsysteem, gelijk een foundation. Bij deze zit geen applicator, maar deze ga ik gewoon aanbrengen met een borstel vanuit mijn collectie. Dan het volgende item is deze lipstick van Too Faced. Dit is de Melted Matte in de kleur Holy Chic. Dus hierdoor gaan de lippen ook weer een hele goede, heeft een hele goede dekking. Maar deze blijft dan niet glanzend, maar trekt mat in. Dus dit is hoe hij eruit ziet. Zeer mooie flacon ook weer, met goud en dan de kleur die je erdoor kan zien. Lijkt heel veel op die van Tarte. Dat zijn de favoriete kleuren voor mij. Hij ziet er veel rozer uit dan de andere. Dus deze is van Too Faced en dat is die van Tarte. Heel mooi ook weer. Nude en naturel, ik hou ervan. Het enige verschil is dat deze iets langer gaat blijven zitten, omdat het een matte lippenstift is. En hij kan dus zeker niet plakken, maar je kan er dan nog een lipgloss of dergelijke over aanbrengen. Als je dan toch een glansje wil. Deze heb ik reeds gebruikt en ik was er ook enorm tevreden van. Dus als je op zoek bent naar een heel dekkende lippenstift, kan ik deze zeker aanraden. Dan nog een ander prachtig product is dit palet van Benefit. Ik ben er zo blij mee. Ik vind het er zo leuk uitzien. Dit is de Blush Bar van Benefit. Dus hier hebben we 5 kleuren in 1 paletje. Als we hem open doen, komt dat er zo uit. Dan hebben we hier nog een kaartje. En dan hebben we hier het palet. Dan hebben we hier het palet met de prachtige kleuren. Ze zien er echt zo mooi uit. Ook weer heel warm getint. Toch roos. We hebben hier ook de Hoola bronzer, dus die is ideaal om mee te contouren. Dan hebben we heel mooie blushes, highlighter. Dus met dit palet kan je eigenlijk heel veel doen. Ik ben er ook super blij mee. En het ruikt ook heel lekker. Die producten van Benefit ruiken zo fris en zo lekker. En die verpakking is toch echt om van te smelten. Ik vind die super mooi. Deze gaat met trots op mijn beautytafel staan. Hier ga ik heel gelukkig van worden als ik deze kan gebruiken. Want ik vind hem echt prachtig. De kleuren zijn echt machtig mooi. Zeker voor nu in de zomer. Het gebronzen met dan de blush effect en het highlighter. Echt wauw. Love dit palet. Dan het volgende artikel is een lipgloss van Clarins. Dit is nummer 04. Ik zal hem eventjes uit de verpakking halen. Dit is een van de lipglossen die ik al vaker opnieuw heb gekocht, omdat ik er zo tevreden van ben. Dus dat is deze. Dit is de Clarins Instant Light Natural Lip Perfector. Hij plakt helemaal niet en geeft zo'n mooie kleur af. Ik vind hem geweldig. Ik gebruik hem zowel naturel als over een lipstift heen. Dit is een van de producten waar ik er al zeker 3 van heb gekocht. En ik gebruik ze telkens opnieuw op. Ik kan hier niets aan positief over vertellen. Over deze lipglossen. En daarom heb ik me nog één aangeschaft omdat die van mij op vakantie leeg was. En dan wou ik meteen een nieuwe hebben. De kleur die ik hierin heb is 04 Petal Shimmer. Dan het volgende item dat ik gevonden heb is deze Maybelline lippenstift van Gigi Hadid. In een nude kleurtje, was te verwachten uiteraard. Voilà. Als jullie net zoals ik op zoek zijn naar nude tinten allemaal, dan kan je hier heel wat inspiratie uithalen, want ik ben verzot op nude tinten. Dit is hoe hij eruit ziet. Ook weer heel dekkend. Ruikt lekker. Prachtige kleur. Zeker heel tevreden van. Dan komen we helaas alweer bij het laatste item van mijn shoplog. En dat is deze highlighter. Dit is een highlighter van Bobbi Brown. Zo ziet hij eruit. Het is een heel sun-kissed kleurtje eigenlijk. Brons, goud, een beetje roze erin. Een prachtige kleurencombinatie. Hij heet Sunkissed Glow en ik vind de producten van Bobbi Brown kwalitatief heel sterk. Dus ik ben hier zeer tevreden van. Ik heb deze al gebruikt en ik heb een heel mooi resultaat. Ik zal hem ook eventjes swatchen. Dus hier zien jullie hem. Hij is iets bruiner, dus hij is ideaal voor als we een beetje in de zon gelegen hebben of juist van terug zijn van vakantie.
dat we ons niet te bleek maken, maar dat we toch gaan oplichten. En daarvoor is deze echt ideaal. Ik ben hier echt enorm tevreden van. Ik ben eigenlijk van al mijn Bobbi Brown productjes tevreden, dus daar ga ik zeker veel plezier van hebben. Zo, dit was mijn shoplog van de beautyproducten die ik kocht tijdens mijn vakantie in Dubai. Als jullie deze video leuk vinden, geef dan zeker een like. En je kan ook abonneren door op de rode knop te duwen. Dan word je telkens op de hoogte gebracht wanneer ik een nieuwe video post. Alvast bedankt voor het kijken en tot de volgende. Bye!